Voor de oud-juwelier stiet de uitkomst van de veiling als een peel boven water. Hij ziet in de zeel en toch maar één ding. Die wil ik hebben. Maar ja, eigenlijk wie het me al aan het chatten. Totdat ik toevallig op een man dit jongen even achter de computer zit. En toen me in het zin schiet. Ik denk, hey, ik zal even naar Sjen op Veilinghuis Hield. En dan zie ik dat de eerste ronde al was die. En dat deze jongens zo de oren moest veild worden. Dan zie ik dit nog maar bij. Dus ik zei tegen mijn vrouw, we gaan gewoon naar Hield staan. Kramer is een groot keertsliefhebber en had als juwelier vaak prijzen maken voor keertspartijen. Eigenlijk voor de PC. Hij is pensioneerd juwelier, maar maakt het voor de sport soms nog wat lietse zilveren prijzen. Al jaar uit leefde voor de sport. Dat komt van binnenuit, dat kun je net omschreeuwen. Dat is een stukje, ja, dat jetjeren, dat jet bij de mensen, dat jet in Friesland, dat is, jongen, emotie, oors niks. En dat wil je ook graag behouden voor Friesland? Ik zou dat graag behouden willen, maar de takken ziet er net juist goed uit. Nee, hoe zit het met de keertsport? Nou, de animo wordt steeds lichter. Dus de historie is waarschijnlijk straks belangrijker dan de toekomst. Het Keertsmuseum in Frensje had ik belangstelling voor de bal. Maar de oud-juwelier wil eerst zelfs genieten van de antieke zilveren prijs. Het museum maakt het lieke goed nog wel een kans. Ik zie er net negatief in hoor, dus positief. Maar dan moet ze komen, dan kunnen we er al praten hoe we dat hebben willen. Hoe zij dat hebben willen. Jo willen dat wel? Ik ben gerekend omdat het waar, ja. Daar kan Wieke in Kramer de bal opheljen bij het veilinghuis.